Ik ben Jetty. Ik ben 63. Mijn vader is dement. Hartstikke dement. Dus als iemand een tip nodig heeft, Jetty knows it all. Behalve als het gaat om hulp krijgen bij de gemeente. Then Jetty knows it not. Want Jetty has tried to get some huishoudelijke hulp daar. En dat was very, very ingewikkeld. Goedenavond, goedenavond. Leuk. Ik zie een aantal bekende gezichten. Hartstikke fijn. Hey, hoi. Jij bent er elk jaar bij, toch? Hartstikke goed. Leuk. En veel nieuwe gezichten. Hartstikke mooi. Wat leuk. Wat zijn er veel. Hartstikke fijn dat jullie er allemaal zijn op deze wiebelige bankjes. Heel goed. Ik hoop dat iedereen zijn telefoon uit heeft staan. Al kan ik me ook voorstellen dat dat op zo'n avond als vanavond misschien niet kan, omdat je bereikbaar moet zijn, dat begrijp ik. Welkom, welkom, welkom. Welkom op de Eerste Lijns Mantelzorg HBM Buurtzorg HBV Intake Desk Beurs. Oftewel Mantelzorg Experience Expo 2022. Ja! Hartstikke goed. De MZ Bot mee, zo noemen we hem afgekort. We hebben een hele mooie avond voor jullie vanavond. Jullie hebben waarschijnlijk de foodtrucks buiten al zien staan. Met allemaal lekkere hapjes. Ik hoorde iets over de samosa's, kleine tip. In de zaal hiernaast hebben we verschillende workshops. Boven is de foto-expositie, de mantelzorgfoto-expositie. Zou ik zeker even gaan kijken. En we hebben natuurlijk zo in de foyer de flashmob. Daar mocht ik niks over zeggen. Nou, dat weten we dan nu niet doorvertellen. Hartstikke goed. En we hebben natuurlijk sprekers uit de mantelzorgwereld zelf hier. Ten eerste hebben we hier meneer Van Veen van de gemeente. Hanneke van Clear Mental Care. En er is hier nog een kruk vrij voor onze mystery guest. Daar kan ik helaas nog niks over zeggen. Maar dat gaan jullie zelf wel zien. Ik ben Bart. Ik ben 12 en ik ben gevraagd om mijn ervaringen te delen als mantelzorger. Best spannend, merk ik nu. Ook omdat ik eigenlijk niet zo goed weet wat ik dan moet vertellen. Weet ik veel. Mijn vader die is ziek sinds mijn 10e. Een auto-immuunziekte heeft hij. Hij kan heel moeilijk lopen. En hoi. Hallo mevrouw. En ik help hem met de kleine dingen. Boodschappen, wassen, pillen. Dat soort dingen. dat is... dat is het eigenlijk. Ja, ik hou me er niet zoveel mee bezig. Mantelzorg heet dat blijkbaar. Maar zo voelt het niet voor mij. Ik doe dat gewoon. Dus eigenlijk ook een super suf woord, toch? Mantelzorg klinkt meer als iets wat je voor je open haard moet regelen. 1 keer per jaar of zo. Hoi, ik ben Bart. Ik ben 23. Ik werk ook bij de gemeente. Hoi. En ik ben er een paar jaar geleden achtergekomen dat ik een brus ben. Een brus? Iemand enig idee wat dat is? Brus? Zitten hier misschien meer brussen in de zaal? Niemand? Ik zie iemand knikken. Wat is een brus? Een broer of zus van iemand met een zorgmoeder. Hartstikke mooi verteld. Ik hoop dat iedereen dat gehoord heeft. Dat is dus een broer of zus, een brus, van iemand met een zorgbehoefte, een psychische beperking, een ziekte of een psychische kwetsbaarheid. Ik ben ook nog mantelzorger, driedubbel mantelzorger in mijn geval. Want mijn broer heeft autisme, mijn vader heeft MS en mijn moeder heeft borstkanker. Dus ja, dat klinkt zo heftig dat je denkt, nou dat moet wel nep zijn. Dat is dus niet zo. Ik heb altijd prijs bij de familieziektes bingo. Ja, toen ik gevraagd werd om hier mijn verhaal te doen, toen dacht ik, stel dat hier iemand zit namens een school. Misschien wel een oud docent van mij of zo. Dan zou ik diegene mee willen geven dat het mij heel erg geholpen had, gehad
als ik gezien was toen. Toen ik jong was. Ja, dus eigenlijk zou er een soort van intakegesprek moeten zijn met je mentor. Gewoon heel grondig. Echt alsof je voor de geheime dienst gaat werken of zo. Gewoon wie ben jij? Uit wat voor gezin kom je? Waar moeten we rekening mee houden? En niet dat je elke dag aan iemand moet vragen hoe het gaat. Maar ik wist toen zelf niet eens dat ik mantelzorger was, weet je wel? Laat staan dat ik zelf hulp nodig had. Ja, ik was gewoon met mijn familie bezig, niet met mezelf. Hoi, ik ben Dalila. Ik ben 54 en ik zorg voor mijn zoon. Dat klinkt heel logisch, een moeder die voor haar zoon zorgt. Maar in mijn geval is mijn zoon 30 en heeft hij al 7 psychoses gehad. Goedenavond allemaal. Hoi. Hoi. Goedenavond, de naam is Van Veen en ik zit hier namens de gemeente. Hartstikke goed dat jullie ons allemaal hebben weten te vinden. Dat lukt niet iedereen. Jullie zijn ook met een hoop gekomen, zie ik. Nou, ietsje meer dan wij gedacht hadden. Ik had gerekend op een cliëntje of nou, 1, hooguit 2. Dat vind ik niet erg, dat is gewoon even schakelen hier langs mijn kant. Maar ik schakel de hele dag door, dus dat gaat hartstikke goed komen. Jullie zijn allemaal mantelzorgers. En ook als je dat niet bent, je gaat het sowieso worden. Ja, dat is misschien even slikken, maar dat blijkt uit al onze prognoses. Zorgen voor iemand die ziek is, is hartstikke mooi. Kan ook best wel pittig zijn. Zeker in combinatie met werk. Of met kinderen. Of met kind zijn. Onze mensen die hebben berekend dat er in de toekomst meer mantelzorgers gaan komen. Maar nog veel meer mensen die zorg nodig hebben. De weg van mantelzorger naar mantelverzorgde die is heel kort. Zo komt bijvoorbeeld de helft van de jonge mantelzorgers later zelf in de GGZ terecht. Dus u kunt zich wel voorstellen, nou dit gaat voor problemen zorgen. Schooluitval. Burn-outs. Depressies. Verslavingen. Die cliënten die hebben vervolgens zelf ook weer allemaal hulp nodig. En voordat je het weet, dan zit je in een vicieuze cirkel rond te tollen. En dat willen wij hier voorkomen. Wij van de gemeente die zijn er om jullie hulp te helpen. Inventariseren wat er speelt in de groeggemeente. Wie verwijzen we waarnaar door? Waar is net dat beetje extra nodig? Dat is wat wij hier op de EMB Zit Bot Mee 2022 komen doen. Inventariseren om te kunnen investeren in jullie. Zodat je niet zo direct met een halve burn-out wakker ligt in bed, een beetje te piekeren over hoe je alle ballen in de lucht houdt. Omdat iedereen echt zijn eigen verhaal heeft, willen wij heel graag maatwerk aanbieden. Elk verhaal, een traject speciaal, zeggen we altijd bij de gemeente. De hulp is professioneel, de zorg individueel. Ja, enig probleem alleen is dat jullie echt met veel te veel hier naartoe zijn gekomen. Nou, dat is verder niet erg, dat kan gebeuren. Ja, maar dan is de consequentie wel dat, dat maatwerk waar ik het net over had, dat die eventjes op hold staat. En dat wij onze zorg in bulk gaan aanbieden. Bulkhulp. Ja, dat is even niet anders. Ik vind dat ook heel jammer, maar het is gewoon even roeien met de riemen die we hebben. Voor mij betekent dat dat ik even met indicatieve hagel ga schieten zo direct en kijken of ik iets raak in jullie. Spreekwoordelijk gezien, zodat ik ook een beetje een indicatie heb van de groep. Bulkhulp, een bulkhulp-indicatie. Dan weet ik ook wat ik voor jullie kan betekenen. Of we nou een PGB moeten aanvragen in de CIZ, via de WLZ, of dat we het via de ZVW gaan spelen. Wat natuurlijk ook heel anders werkt dan een WLZ-PGB, of een ZVW-PGB, of een jeugdwet-PGB.
Sowieso goed om ook zelf even met je eigen ZV's te checken. Want die staan ook in contact met de GGZ en de NVZ en de JW en de GGD. Het staat natuurlijk buiten kijf dat we eerst even gaan kijken wat de coördinaten in de zelfredzaamheid matrix zijn. Want intramurale, extramurale, transmurale zorg is natuurlijk wel net even een verschilletje. Sommige mensen zijn geholpen met een CVV of een BZW of een HBH'tje, een RTM'tje. Misschien een HV voor de HDL. Of je hebt een DV nodig naar de OKT. Of ja, misschien kijken we wel of we het gewoon helemaal binnen de WLZ kunnen regelen. Kan ook gewoon. Voor ieder wat wils. Gewoon allemaal recht op zorg in natura. Echt een zorggrabbelton, hè? Als ik het zo op een rijtje zet. Nou, om te zorgen dat al die hulp op precies de goede plek terechtkomt, hebben wij een routekaart en checklists, zodat wij kunnen bepalen wat is voorliggend, waar zitten de knelpunten. Die gaan wij samen zo direct even heel precies invullen, zodat jij precies de zorg krijgt waar je precies recht op hebt. Alright, goed. Helder. Mensen, middelen, gemeente. Ik pak even mijn routekaart erbij. En voor jullie betekent dat hartstikke simpel als je je herkent in een van de volgende standpunten. Hand in de lucht. Goed, gaan we. Ik zou in mijn mantelzorg heel erg geholpen zijn met gratis parkeren of gratis openbaar vervoer. Kijk, gratis parkeren, gratis openbaar vervoer, dat is het. Deze aantal, hou je hand even in de lucht. Ik zie best wel wat handen. Categorie 1, mooi. Gaan we even door naar de voorwaarden. Hou je hand in de lucht. Als de voorwaarden niet voor je geldt, mag je hand naar beneden. Ik woon in een huurwoning met een huur lager dan €715 per maand. Mijn inkomen ligt boven de €26.344 en onder de €31.222. Tenzij ik een toeslagpartner heb, dan is ons verzamelinkomen gezamenlijk onder de €48.438. Nee, dat, nou, dat is niet erg. Gaan we even door naar categorie 2. We hebben genoeg potjes bij de gemeente. Deze is voor studenten. Zijn er mensen hier die nog studeren? Toevallig, ik zie wat jonge mensen aan deze kant. Daar, een student, heel mooi. Ik heb nog precies 4 studiepunten nodig voor het vak International Law History aan de Universiteit van Amsterdam. Omdat ik minimaal 1 en maximaal 3 tentamens heb gemist toen ik mantelzorg moest verlenen aan 1 ouder. Is dat alleen voor International Law History? Ja, deze categorie is even specifiek voor International Law History. Okay. Ja. Niemand? Categorie 3. Ik ga op vakantie tussen 16 juli en 2 augustus. En ik zou in die periode heel erg geholpen zijn met vervangende zorg voor een naaste in de leeftijdscategorie 55 tot 69 jaar. En ik woon in de omgeving van de Ferdinand Bolstraat. Nee? Oei. Ja, shit. Dat was de laatste categorie. Ja, balen. Jammer, jammer, jammer. Jammer de bammer. Shit. Ja, hey, ik wil echt heel veel voor je doen. En ik heb een hoop mogelijkheden. Maar ik heb hier op mijn checklist wel staan dat je echt binnen een van de categorieën moet vallen. Wil ik iets voor je kunnen aanboren? Ja, ik zou jullie persoonlijk allemaal heel graag individueel maatwerk geven, maar ja. God, ik zit even te denken of ik toch niet nog een opening kan vinden, hoor. Ook al is het maar iets kleins. Nou, even out of the box. Even kijken, hoor. Nou, we moeten wel iets kunnen vinden. Misschien dat ik een VVV-bon kan aanbieden. Oh nee, wacht, die zijn op. Een mantelzorgcompliment. Nee, die zijn afgeschaft in 2019. Misschien dat ik nog even... Pakketje van de Rituals of zo? Dat, nee, dat is stom. Nee. Ja, nee, dan houdt het echt op voor mij, vrees ik. Ik zie ook dat mijn tijd een beetje op begint te raken. Misschien dat je het even kan proberen bij een cliëntondersteuner van een wijkteam. Daar kan je vaak even digitaal inschrijven. 6 weken wachttijd. Ja, ik dacht dat is... Of mijn collega hier die heeft een eigen mantelzorgbedrijfje.
En daar kan je meestal wel direct terecht. En daar is ook vaak net even wat meer mogelijk. Als je het geld hebt, tenminste. Ik zou het daar even proberen, als ik jullie was. Hey, ik wil jullie heel erg bedanken voor jullie tijd. Ik denk dat het goed is dat wij elkaar even gesproken hebben, of niet? Ja. Ik hoop heel erg dat jullie er bij mijn collega uit gaan komen. Ja. En succes. Oké, fijn. Oh, heel fijn om jullie allemaal te zien en om hier te zijn. Ik ben er bijna klaar voor. Ik moet nog even wat spullen pakken. En dan gaan wij gewoon helemaal beginnen. Tot hoi, zo. Hoi, ik ben Frits. Ik ben 71 en groot fan van dit concept. Goedenavond, Embold Sidmees. Ik ben ook mantelzorger. Ik zorg voor mijn vrouw. Die heeft MS en is incontinent. Wij krijgen gelukkig de luiers van de verzekering vergoed. Althans, dat dacht ik. Tot ik vorige week een telefoontje kreeg van een verpleegkundige van de verzekering. Die mij betichtte van fraude omdat ik te veel luiers bestelde. En vervolgens kreeg ik een heel verhaal over hoeveel centiliter plas er in een luier zou kunnen. En dat je sommige luiers ook gewoon kan hergebruiken als ze niet helemaal vol zitten. Ja. Hey, hoi. Ik ben Lara. Ik ben 21 en ik neem wel eens de post mee van beneden voor mijn bovenbuurman, want die is slecht ter been. Hoi, hey. Hallo, hey, lekker. Ja, okay. Ja, zeker. Ah, hallo, ik ben Jetty. Ik ben 63. Mijn vader is dement. Hartstikke dement. Ik ga elke dag bij hem langs. Soms lachen we, als in keihard lachen. Soms huilen we, hetzelfde verhaal. Ik heb zowat elke cursus hoe om te gaan met dementie gevolgd. Hier in de Klinker in West vind ik helemaal top dat dat bestaat. Echt waar. Dus als iemand een tip nodig heeft, Jetty knows it all. Behalve als het gaat om hulp krijgen bij de gemeente. Then Jetty knows it not. Want Jetty has tried to get some huishoudelijke hulp daar. En dat was very, very ingewikkeld. Nou, ik ben helemaal set. Dus we gaan er gewoon helemaal voor. Oké, okay. Oh, heel fijn. Mag ik nog iets meer zaallicht? Gewoon net een tikje meer, want ik kom er even in. Ik kom even naar jullie toe. Ik heb even zin om jullie te zien. Hallo. Hey, wat is jouw naam ook alweer? Michael, jij was vorig jaar ook. Oh, wat leuk. Oh, dat doet me echt... daar word ik helemaal rustig van. Dat jij er bent, dat is super. Fijn. Mag ik wat vragen? Is dit uw eerste keer op de MZ Bot mee? Ja, maar ik ben met mijn schoon. Oh, oké. Okay. Oh, wat fijn dat jullie samen zijn. Oké, okay. Nou, ik hoop dat u wat mee kan nemen van vanavond. De MZ Bot mee, het is mijn favoriete avond in het jaar. Echt waar. Ik krijg er bakken energie van. Ik ontmoet altijd ontzettend veel nieuwe mensen. En ik ga helemaal vrolijk naar huis. Heel fijn om jullie allemaal even zo te zien. Allemaal samen. Super. Mijn naam is Hanneke. En ik heb sinds een aantal jaar mijn eigen mantelzorgbedrijfje. Clear Mental Care. En ik wilde eigenlijk beginnen met te zeggen... Ja, dat ik dat gewoon best wel pittig vind. Dat van daarnet van de gemeente... Dat ze dan zo in die hokjes zitten te denken... En dat je dan net niet in die categorietjes valt. Dat vind ik gewoon moeilijk om te zien. En bij Clear Mental Care... Denken wij out of the box. Ja, out of the box. En dan moet je een beetje voorbij betalen, maar daar krijg je echt ontzettend veel voor terug. Ja, en ik zeg ook altijd maar, eigenlijk kan je ook geen prijskaartje aan goede zorg hangen. Toch? Thee? Ja? Oké. Okay. Ik heb niet zoveel. Ik heb er twee voor jullie, één voor mij. Michael krijgt sowieso thee. Alsjeblieft, Michael. Het is witte thee uit de Ilamvallei in Nepal. Is heel bijzonder. Heel lekker. Geniet ervan. Nou... Zoals ik al zei, mijn naam is Hanneke. Voor vrienden is het Hanny, dus jullie mogen ook Hanny zeggen. En mijn bedrijfje heet Clear Mental Care. For those who want to walk on air, don't look elsewhere. If you suffer from wear and tear, we will provide you with informal health care. Clear? Mental care. Zo, daar gaan we. Nou, wat kunnen wij voor jullie betekenen? Het is eigenlijk heel leuk... Want het is net een restaurant. Ja, het is net een restaurant, alleen dan met zorg en ondersteuning in plaats van eten.
Wat staat er op de menukaart? Ik zie het Michael denken. Nou, ik neem jullie even mee. Kleine selectie. Qua ondersteuning moet je denken aan huishoudelijke hulp. Hulp bij het uitvoeren van administratieve taken. Maar ook dat iemand gewoon langskomt voor een potje schaak. Weet je wel, het koppie scherp houden. Spullen doen we natuurlijk ook. Alles wat lopen makkelijker maakt. Begeleid vervoer. Taxis. Nou, verder moet je natuurlijk sowieso denken aan alles waar wieltjes onder zitten. Of alles waar wieltjes onder kunnen. En dat kan vaker dan je denkt. Alles om jullie hulp te helpen. Daar zit natuurlijk een prijskaartje aan. Ja. En dat is niemands favoriete onderwerp. En geloof mij, al helemaal niet het mijne. Maar het moet even gezegd worden, dus ik neem jullie even mee naar de pijnbank. Huishoudelijk werk kost €29,50 per uur. Respijtzorg €25,50 per uur. En een potje schaak €25 per potje. Nou, en dan is het hartstikke leuk. Jullie kiezen gewoon een gerecht van de menukaart en ik geef het door aan de keuken. Mocht dit gerecht nou niet binnen uw budget vallen, geen paniek. Ja? Geen paniek, daar is altijd wel iets op te vinden. Ik heb een ontzettend mooi contact met mijn collega van de gemeente. En die nee die jullie daarnet kregen, die kan ik vrij makkelijk omtoveren in een ja. Maar jullie, een donker woud vol regelingen en constructies zien, zie ik een zonnig open veld met petunia's, zonnebloemen. Ja, en mogelijkheden. Ja, ik heb daar 2 jaar voor moeten studeren, maar inmiddels mag ik toch wel zeggen dat een PGB-aanvraag voor mij een tweede natuur is. Een PGB-aanvraag kost overigens €90 per uur. Daar ben ik meestal zo'n 1 uur of 5 mee bezig. Ah, wauw. Ja, sorry, als ik naar die menukaart kijk, ja, dan denk ik ook, honey, jij mag gewoon best wel trots zijn op Clear Mental Care. Ja, 3 jaar geleden, hè? 3 jaar geleden, ik neem jullie even mee, stond ik voor het eerst op deze beurs. Er stonden 3 dingen op die menukaart. Wij zitten keihard in de lift. Het gaat harder en harder. Er kloppen meer en meer mensen aan de deur. Het is echt... Ik zie daar iets gebeuren. Ik zie het gebeuren. Ik ga even naar je toe komen. Ja. Ik pak gewoon even mijn kruk en ik kom naar je toe. Ja, ik ga het gewoon doen. Ik ga even van het ding af. Ik ga gewoon hier zitten. Niet bang zijn. Maar ik wil het even klaren tussen ons. Ik zie jou denken. Waarom zit ik hier op de MZBOT mee 2022 te luisteren naar een commerciële partij? Naar iemand die geld verdient aan het zorgsysteem. Wil ik dat wel? Nee. En dat snap ik heel goed. En ik zal heel eerlijk zijn. Het voelt voor mij soms ook een beetje wrang. Sterker nog, ik ben liever vandaag dan morgen overbodig. Echt waar. Nee, maar echt. Want in een ideale wereld bestaat Clear Mental Care helemaal niet. Ja? Dan lossen ze het gewoon zelf op bij de gemeente. Ja, sorry dat ik het zeg hoor, maar dan gaan ze een keer uit van vertrouwen in plaats van wantrouwen. Weet je, geef je maar een keer een PGB te veel uit. Of 10. Zitten ze daar met z'n 7 rond de tafel te beslissen of iemand daar wel of geen recht op heeft. Weet je, wat moet dat wel niet kosten? Maar ja, dat is mijn mening. En kijk, wij leven niet in een ideale wereld. Ja, blijkbaar krijgen ze het niet voor elkaar bij de gemeente. Dus dan komen mensen naar mij. En naar bedrijfjes zoals Clear Mental Care. Ja. Hoi, ik ben Wahid. Ik ben 6 jaar. En ik ga altijd met mijn vader mee naar het ziekenhuis om te vertalen wat de dokters zeggen. Hoi, ik ben Michelle. Ik ben 22. Ik zorg voor mijn vader. Die heeft een longemfyseem en dat zorgt ervoor dat hij heel moeilijk kan ademen. En daardoor kan hij eigenlijk helemaal niks meer. Mega kut dus. Ik help hem met boodschappen doen, wassen, stofzuigen. Is heel belangrijk voor het ademen. Ja, ik ben er al met al best wel druk mee. Ik ga mee naar de ziekenhuizen, administratie, telefoontjes, keukentafelgesprekken. Ja, ik had helemaal niet door dat ik mantelzorger was. Ik bedoel, het is ook niet iets wat je van de een op de andere dag wordt of zo. Er komt gewoon een taakje bij. Komt er nog een taakje bij. En als het aan de gemeente ligt, komt er nog een taakje bij. Want ja, jij bent nog gezond, zeggen ze dan.
Helaas. Of nou ja, helaas. Supergoed. Keep up the good work. Supergoed dat je gezond bent. Maar dan kom je niet in aanmerking voor huishoudelijke hulp. Ja, dat vind ik dus echt belachelijk. Een verpleegster, die is gewoon na 8 uur werken klaar. Die kan lekker naar huis. Maar ik heb én een fulltime studie, en ik run 2 huishoudens, en ik ben ook nog eens zorgverlener. En tuurlijk, I love stofzuigen. Ik bedoel, het is geweldig. Iets is goor, je haalt er een soort buis met een kap overheen en het is weer weg. Dat is echt, ja, sowieso de uitvinding van de eeuw. Maar ja, ik zou er behoorlijk mee geholpen zijn als ik dat een keertje minder kon doen. En mijn vader is heel blij dat ik hem help. Maar het is ook niet dat hij nou heel gelukkig wordt als ik een wasje heb gedaan. Hij wil gewoon naar buiten. Hij wil gewoon dingen doen. Dus ik dacht, ik vraag zo'n gehandicapte auto voor hem aan, weet je wel? Zo'n Kanta, zo'n super cute autootje. En dat zou een enorme hulp voor hem zijn en ook voor mij. 2 keer aangevraagd, 2 keer afgewezen. Ik was echt woest. Ik heb daar 1 uur zitten wachten. Mijn vader komt letterlijk met een zuurstoftank binnen, hè? Helemaal buiten adem. Maar nee, het paste niet binnen mijn PGB. Een scootmobiel kon ik wel krijgen, maar daar heb ik dus geen zak aan, want die is niet overdekt en dat is heel belangrijk voor dat ademen. En dan wordt er een dag georganiseerd voor de mantelzorg en dat is dan op een boot. Dat is echt de domste plek om zo'n dag te organiseren. Daar wil niemand zijn, want dan kan je nooit weg als je gebeld wordt. En dan zie ik van die filmpjes van politici die zeggen, oh, dankjewel, ik zie jullie. En dan denk ik, ja, heel erg bedankt. Ik heb ook ogen. Ik zie jou ook. Maar ik zit hier nog steeds in een kutsituatie zonder Kanta en zonder hulp. Snap je? Wauw! Geweldig! Wat een mensen! Wat een energie! Wat een inspiratie! Fantastisch! Woe! Hey! Hallo! Hey! Oh, oh, oh! Hey! Wow! Ik voel de sfeer al hier! Hey! Hallo! Hey! MZ Bot, nee! Wie bedenkt zoiets? Hey, doe jij even... Hey! Hallo! Mensen, fantastisch! Wat een energie! Wat een goede sfeer! Yes! Woo! Yes! Woo! Yeah! Welkom! Wauw, wat een opkomst! Hallo! Hey, hallo! Goeie schoenen! Wauw! De gekke! Hey, wat een sfeer! Wauw! Ja! Dankjewel! Ja, beta! Wauw, hey, wat een opkomst! De organisatie had mij laten weten dat er hoogstens een manteltje of 1-2 zou zijn. Ik ben hier namens Lijs Lisa. En dat zijn wij omdat wij hart voor onze mantelzorgers hebben. Wij hebben grote plannen voor de komende verkiezingen. Daarover later meer. Tipje van de sluier. Kostenefficiënt. Zelfredzaamheid. Community. Maar eerst wil ik even iets tegen jullie zeggen. Hallo. Hallo. Hoe heet jij? Jenneke. Jenneke? Hallo Jenneke. Ik zie jou. En jij? Ilias. Welkom Ilias. Wij zien elkaar. Kijkers thuis. Ik zie jullie ook. Wij maken contact. Participatie. Tussen burger en politiek. Democratie. Hier, live, nu, op de MZ-pot mee. 2022. Ik zie jullie, mantelzorgers
en mantelzorgers in spe. Ik zie jullie ook. Zo goed dat jullie je nu al aan het oriënteren zijn. Jullie gaan dat echt mega goed doen. Jullie hier zijn allemaal geboren voor de zorg. Dat zie ik gewoon. Wat gaaf, hè? Helden. Zorghelden. Gaaf, hè? Helden. Ik wil jullie een heel groot compliment maken. Voor al het zware werk wat jullie doen. Maar ook het mooie werk. Het bijzondere werk. Dat jullie dag in, dag uit, week in, week uit doen of gaat doen. Voor je collega's, kinderen, ouders, mensen in je sociale kring. Zij hebben jullie hulp zo hard nodig. You make the world go round. En round en round en round, zonder te klagen, zonder te zeuren. Voor jullie is het gewoon blik op oneindig en mantelzorgen maar. Geweldig, niets dan lof voor jullie. Lof, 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 lof. Jullie dragen de maatschappij op jullie schouders. En ik vind het zo bijzonder dat jullie met elkaar mooie momenten beleven. En dat jullie elkaar helpen. Maar ik realiseer me ook dat het soms zwaar kan zijn. Soms moet je het combineren met werk of heb je je eigen sociale kring. Daarom hoop ik dat je steun ondervindt. Van je werkgever, school, buren en uiteindelijk ook van professionele instellingen. Van respijtzorg of weet ik veel wat er allemaal is. Maar voor nu wil ik jullie vooral even zien. Dus ik ga even naar jullie kijken. Hallo. Ik zie jullie. En via deze weg wil ik jullie bedanken voor wat jullie voor alle Amsterdammers doen. En ik weet zeker dat al het zorgpersoneel wat jullie met z'n allen ontlasten ook mega dankbaar zijn. Soms hoor ik mantelaars tegen mij zeggen, die zeggen tegen mij, Lisa, maar wat ga jij doen dan om ons te ontlasten? Ja, van alles zeg ik dan. Maar hoe dan? Luister. Nu is het geen tijd om in details te treden of met vuistdikke projectplannen aan te komen. Nee, nu is het tijd voor visie. Wat zijn de kernwoorden? Welke stip zetten we op welke horizon? Dus ik kan niks beloven, maar wie weet wat er gebeurt verkiezingswijs. Zetelwijs. Wat ik wel kan beloven, 3 woorden. Kostenefficiënt, zelfredzaamheid, community. Lijst Lisa. Zorgen. Een van de mooiste dingen die mensen voor elkaar kunnen doen. Geen discussie over mogelijk. Daarom vind ik het ook zo bijzonder dat naast mantelzorgers hier ook mensen zijn die zich aan het oriënteren zijn. I'm amongst the good people. The caring people. The people people. En dat is precies wat wij bij Lijst Lisa voor ons zien. Een toekomst waarin iedereen naar elkaar omkijkt. De politiek moet naar de achtergrond. En de mens moet naar de voorgrond. Als je ziet dat er iets mis is met je moeder, oma, je broer, je tante, dan help je. Altijd. Dat zit in de menselijke natuur. Ongeacht wat eraan scheelt. Steunkousen verwijderen. Katheteriseren, bloed prikken, spataderen verwijderen. Dat doen nu de medische professionals nog. Maar dat is natuurlijk compleet omslachtig. In een toekomst waarin iedereen naar elkaar omkijkt, zijn er geen ziekenhuizen meer. Als wij in dit land mantelzorg echt serieus nemen, dan opereren we elkaar gewoon. En daar kan je niet vroeg genoeg mee beginnen. Op de middelbare school krijg je een keuzevak amandelen verwijderen.
Of in groep 8 kan je stage lopen bij een openhartchirurg. Of op de peuterspeelzaal krijg je een cursus bloedtransfusie. Of split thickness skincraft. Nee. Ik hoor dit nu mezelf zeggen en... Ja, ik denk veel te heftig. Dus... Ja, soms raak je als politicus ook zo in de flow dat je ook een beetje vergeet dat er ook grenzen zijn, electoraal gezien. Maar natuurlijk zijn er specialisten nodig. En natuurlijk is niet iedereen een natural born chirurg. Maar kunnen we dan alsjeblieft die vieze, oude, bruine mammoet-tanker van een zorgindustrie die helemaal vol zit met weet ik veel wat, vervangen door een luchtige, wendbare driemaster? Toch? Ik droom van een land vol met mantelzorgers. Soms hoor ik geluiden vanuit de samenleving die zeggen tegen mij... ik wil dat er voor mij gezorgd wordt, maar ik wil zelf niet zorgen. Dan denk ik, wie zorgt er dan voor jullie? Laten we naar elkaar omkijken. Gewoon omdat jij een mens bent en ik een mens ben. En we elkaar nodig hebben. En al die lagen ertussen van... dogmatisch geneuzel over regeltjes tot zorgverzekeringswetten. Die staan die puur menselijke hulpvragen alleen maar in de weg. En met al die zorgnetwerken, waar ik zo in geloof, die bestaan al. Denk maar aan die ene keer dat je voor je buren hebt gekookt. Of de vieze luier van je nichtje hebt verschoond. Of die ene vriend midden in de nacht hebt getroost die in een crisis zat. Dan is zorgen ineens het meest vanzelfsprekende ter wereld. En al die zorgnetwerken, die moeten juist gestimuleerd worden. Die moeten vanaf beneden af aan worden gemaakt. Door jullie. Ik vind dat wij met onze politieke beleidsmatige tengels daar vanaf moeten blijven. En met dat mantelzorgen denk ik dat jullie prima op weg zijn. Dus. Janneke. Jasper, weet ik veel wat. Iedereen. De volgende keer dat je er even helemaal doorheen zit en denkt, ik kan niet meer. Dan hoop ik dat je kracht put uit het feit dat je de wereld van morgen aan het creëren bent. Door te zorgen. En dat wordt gezien. Door mij. Ik zie jullie. Dankjewel. Nee. Jullie, geweldig. Wauw. Geweldig. Oké, dankjewel Lisa. Nou, dat was het dan. Wat een geweldige avond, dames en heren. We kunnen... Sorry. Sorry, ja. wil je iets zeggen? Of? Als mag. Ja, natuurlijk. Zeker, ja? Ja, zeg, ja. Sorry hoor. Hi. Ja, ik dacht... Hallo. Jullie hebben net allemaal mensen horen praten over een situatie die ik heb veroorzaakt. Door ziek te worden. Ik weet dat het niet helemaal eerlijk is om dat te denken, maar ja, zo voelt het wel. Ik had ook gewoon niet ziek kunnen worden. Hè. Had een hoop gezeik gescheeld. Maar ja, toch gedaan. Tada. Oké. Sorry hoor. Ik ben wel de persoon om wie het allemaal te doen is. Het eerste domino-steentje dat valt. En dus als de omliggende steentjes niet goed genoeg verstevigd zijn... dan stort de hele boel dus in elkaar. Dat is wat er nu gebeurt in ieder geval. Dat hebben jullie allemaal wel kunnen zien, denk ik zo. Of nou ja, sorry. Ergens vind ik het ook gewoon even heel erg moeilijk dit. Het gaat al zo vaak over mij. Hè? En het mooie aan vanavond is nou juist dat het gaat over die mensen die nooit in het middelpunt staan. De mensen die nooit de aandacht opeisen. Hè? Die
belangeloos 24 uur per dag voor de ander klaarstaan. Hè? Die er zelf soms aan onderdoor gaan omdat ze niet genoeg gezien of gesteund worden door vrienden of buren of klasgenoten, docenten, werkgevers of raadsleden, politici of dokters, mensen. Dus vanavond gaat over hoe we hun hulp kunnen helpen. En dat is ook wel echt broodnodig. Want hoe dat nu gaat met al die regels en van het kastje naar de muur en voorwaarden en de stress van überhaupt voor iemand zorgen. Ja, dat is gewoon echt een doodlopende weg. Met heel weinig ruimte om te keren. Zo mag ik. Mag ja? Ik, ja? ik had even nooit niet gedacht dat ik hier terecht zou komen. Op mijn 32e, op de Emp zit Bot mee. niemand houdt rekening met ziek worden. Dat gebeurt gewoon, als je pech hebt. Oh, en nou ben ik toch over mezelf aan het vertellen, hè? Net een heel verhaal doen over dat ik niet in het middelpunt wil staan en dat het dan toch op het podium komen doen. Sorry hoor. Maar het lijkt me toch belangrijk dat jullie ook van mij horen. Ik ben Rick, altijd mild chronisch ziek geweest. En na een coronabesmetting lig ik nu 23 uur per dag op bed. Mijn vriend doet alles voor me. Helpt me naar de wc of die voert me als ik mezelf te zwak voel. En daar ben ik natuurlijk super dankbaar voor. Dat is heel fijn. Het is een enorm geluk als iemand die van je houdt ook voor je zorgt. Maar, en hier denken mensen nooit over na. Soms ben ik ook gewoon eventjes boos. Snap je? Op hem. Gewoon boos. Om niets, om iets kleins, zoals je dat soms bent. Maar ja, weet je, ik kan dan niet gewoon even weg. Weet je, ik kan niet even de deur achter me dicht slaan om een stukje te gaan wandelen, om even af te koelen. Nee, ik lig daar dan gewoon op dat bed, strontchagrijnig, terwijl hij naast me zit mijn pap te voeren. Weet je, en hij is ook helemaal geen verpleger. Hij is elektricien. Daar heeft hij voor gestudeerd. Dus dan zit hij daar weer te googelen hoe je doorlichtplekken moet verzorgen. Herkennen mensen dit? Ja, toch? Oh. Nou, dat is ook niet het belangrijkste, hoor. Dat is niet voorliggend. Toch, zoals de zorgprofessionals het zouden noemen. Nee, wat voorliggend is, is dat het ook gewoon super fijn is. Dat hij precies weet hoe ik me voel. En precies weet wat er nodig is. En niet iemand van de thuiszorg die maar 30 minuten aan mij mag besteden. Snap je? Hij kent mij soms beter dan ik mezelf ken. En dat wil wat zeggen, want ik heb mega veel zelfkennis. Ja, heel veel tijd voor zelfreflectie. En ik denk ook niet dat de zorg die ik nodig heb uitsluitend moet gebeuren door overwerkte mensen in witte jassen. Nee, de zorg die ik nodig heb is niet iets wat losstaat van de rest van mijn leven. Het is ermee vervlochten. Ook mijn buurvrouw gaat af en toe met mij mee naar buiten met een rolstoel, superlief. Dan kan mijn vriend dus even iets voor zichzelf doen. Kijk, dat is een heel klein gebaar, man, van enorme hulp. En op heel veel plekken wordt er gewoon geen rekening mee gehouden. Ook niet met mijn vriend. Die kreeg 2 weken verlof van zijn werk om voor me te zorgen. Maar ja, dat duurde natuurlijk langer. En nu zit hij in de WW. Weet je wat het ding is? Alles is er eigenlijk al. Alles om mijn vriend en mij te helpen. Er zijn heel veel mensen die hebben superveel hart voor de zaak. Jullie hebben vandaag een aantal horen spreken. Er zijn heel veel regelingen. Er zijn trapliften, kanta's, zorgrestaurants. Er ligt een hele infrastructuur klaar. Of een groot deel. Maar mijn vriend wist niet eens dat hij hulp kon krijgen. En als je het wel weet, zijn er gigalange wachtlijsten.
De instanties zijn gewoon niet goed op elkaar ingespeeld. En er is te weinig geld, geloof ik. Het gaat in ieder geval heel vaak mis. En ik weet niet wat de oplossing is. En ik wil er eigenlijk ook niet te lang over nadenken. Want ik heb al genoeg aan mijn hoofd en mijn lichaam. Je kan niet voorkomen dat mensen voor elkaar willen zorgen en van elkaar houden. Maar je kan wel voorkomen dat de mensen die zorgen daaraan onderdoor gaan. Dat kan gewoon. Dankjewel. Goedenavond allemaal. Fijn dat jullie er zijn. En ook voor de kijkers thuis, fijn dat jullie meekijken. Jullie hebben net gekeken naar de voorstelling Merci dat jij er bent. En het spel was door Hanneke van der Paard, Samir Veen, Tommy Kinneging, Judith van den Berg en Lisa Schamlee. En de techniek door Jasper van Oorschot, Roland van Ulden en Ryan Odubert. En deze voorstelling is gebaseerd op 6 maanden onderzoek van de redactie De Bali Live Journalism en AT5 in Amsterdam. Op het onderzoek van Bureau Spotlight uit Ede en De Stadsbron uit Amersfoort. En ik ben Zara Toxus en ik hoor bij Live Journalism in Amsterdam. En samen met mijn team die daarachter zitten, Gatol Katawazi, Monique Hendricks en Catharina Schul, zijn wij 6 maanden gedoken in het leven van de Amsterdamse mantelzorgers. We hebben met mantelzorgers zelf gesproken natuurlijk, met de mensen voor wie zij zorgen, met instanties, met raadsleden, andere organisaties, buurteam en veel andere betrokkenen. En we hebben hierover artikelen gepubliceerd, bijeenkomsten georganiseerd en een podcast gemaakt. En onze resultaten hebben we voorgelegd aan theatermaker Max Wind. En hij heeft deze voorstelling gemaakt. Het is theater, maar het heeft wel een basis in de realiteit die wij hebben meegekregen met alle mensen die wij hebben gesproken. En we hebben zo, of eigenlijk nu, een nagesprek met een aantal raadsleden. En ik wil hun alvast vragen om hier plaats te nemen. Ik vind het fantastisch dat ze er zijn. Ze zitten in de gemeente. Ze zijn niet de gemeente die u net heeft gezien. ja, inderdaad. En ik vind het heel fijn dat zij de tijd hebben om hier te komen. De Jolanda Hoogtanders van de VVD zou er ook zijn, maar die moest helaas afzeggen. En ik wil graag welkom heten Jenneke van Bijpen van GroenLinks, Carla Kabamba van Bijeen en Sandra Doeverdans van de PvdA. Hartelijk welkom. Jullie hebben vast drukke agenda's. Het is een nieuwe coalitie, wissel van posten, een nieuwe raadsleden ook. Dus ik vind het heel fijn dat jullie tijd hebben vrijgemaakt om hier te komen. En ook omdat het denk ik belangrijk is voor mensen om het hierover te hebben van wat kan de stad nou doen? Wat zouden jullie kunnen doen? En Jenneke, jij bent natuurlijk al vanaf het begin betrokken bij ons onderzoek. Voordat we het echt daarover willen hebben, ben ik benieuwd hoe je, ja, wat je van de voorstelling vond. Doet je het? Ja. Nou, een beetje confronterend. Dat ding ben ik nou, die politicus die met lijst 1. Ik hoop het niet. Nee, maar ik vond hem heel goed. Confronterend ook wel. Ik denk ook heel erg realistisch op heel veel punten. Ik heb bijvoorbeeld opgelet die ambtenaar van de gemeente. Ik heb alle afkortingen. Ik kende ze bijna allemaal. Dus het was wel gewoon een realistisch verhaal. En het is natuurlijk wel gewoon aangedikt. Maar ik denk ook wel dat het dus veel realiteit is. Dus dat vond ik er eigenlijk van. En wat vond je confronterend? Nou, dus dat oerwoud waar je mee te maken hebt. En ik denk eigenlijk ook, ja, de laatste van Rick die hier stond. Inderdaad, van je kiest er niet voor. Hè, je kiest niet om mantelzorger te zijn. Maar je kiest om te houden van de mensen in je omgeving. En daar vervolgens, ja, ga je stapje voor stapje verder. Je kiest er niet voor, maar je doet het wel met liefde. Maar dan is het ook fijn als je ook weet wat er dan vervolgens ook voor jou weer met liefde wordt gedaan. Als mantelzorger. En er is inderdaad eigenlijk heel erg veel. Maar dat komt dan toch onvoldoende aan. En dat vind ik heel erg. Dan denk ik, ja, daar moet echt wat aan gebeuren. Carla Kabamba van Bijeen, hoe heb jij daarnaar gekeken?
Oh, wat zeg je dat? Goed. ja, het was voor mij ook confronterend. Misschien om andere redenen. Ik herkende mezelf totaal niet in die politicus. Nee, joh. Ik vond het confronterend als het ging om de kinderen, de minderjarigen. Ik ben zelf die minderjarige geweest. En ik heb ze als vrienden gehad. En ik pas als volwassene kwam ik erachter dat dat niet normaal was. En dat dat de reden was achter bijvoorbeeld schooluitval. Dat het een legitieme reden was. Want inderdaad, je houdt van degene die zorg nodig heeft, om wat voor reden dan ook. Het is je ouder, het is je broer, het is je zus. Het moet maar. En ja, het was confronterend om te zien hoe ingewikkeld ook die ambtenaar sprak. Waardoor bepaalde mensen echt moeten leunen op kinderen of jonge personen die eigenlijk hun leven net starten. En ja, het is ook een moeilijk iets om op te lossen in onze situatie. Ja, pijnlijk ook. En heb jij zelf hulp gehad toen je dan jong was en moest zorgen voor iemand? Uiteindelijk wel. In de vorm van echt een conciërge in school en een dame van de kerk die inzag dat er dus bijvoorbeeld een taal gap was, een taalbarrière was. Maar het bleef terugkomen. Dus dan, mijn moeder sprak Nederlands vanaf mijn 10e levensjaar. En daarna was het vrienden van haar. Dus die hadden dan kleinere kinderen, die konden dan nog niet lezen. Dus die kwamen bij ons thuis. Dus de wortel van het probleem is dat het krijgen van die zorg zo lastig is voor bepaalde personen, dat ze moeten leunen op hun omgeving. Dat zijn de eerste mensen waar je naartoe kunt gaan. Sandra Doevedans van de PvdA, herken jij wat er is gezegd? Ja, zeker. Ik sluit me er ook bij aan. En wat ik denk ik nog, die afkortingen ook. Ik werd er een beetje chagrijnig van ook. Dus ik denk, ja jeetje, dat is echt iets wat ik heb 7 jaar in de Staten gezeten en dit is nu mijn eerste raadsperiode. Dat ik ook echt hoop, en dat wil ik ook hier al benadrukken, als je me ooit van die rare afkorting hoort zeggen en je ziet me in het wild, spreek me erop aan. Want nou, ik vind gewoon sowieso dat we met elkaar normaal moeten praten, dat we het ook nog snappen. En ik had heel veel afkortingen dat ik dacht, geen idee waar het voor staat. En wat me ook wel heel erg trof is, en dat werd dan met dat plaatje van de gemeente laten zien, is dat natuurlijk de mensen die de zorg verlenen voor de ander, die druk die dat met zich meebrengt. En nou, ik ben zelf specialist in en ervaringsdeskundige op armoede- en schuldengebied. En je ziet dat dat heel erg mee zit. Ook de gezondheid van mensen met de stress van armoede en schulden. Ja, mensen gaan gewoon 10 jaar eerder dood als ze, hun bestaanszekerheid is aangetast. Dus het raakt zoveel mensen. En aangezien we alleen maar ouder worden, gaan het ook steeds meer mensen raken. Dus ja, het is heel erg belangrijk en dat raakte mij wel. En wij hebben, zoals ik net zei, 6 maanden hebben wij onderzoek gedaan naar dit onderwerp. En eigenlijk zagen we dat er best wel veel ook goed ging. Ook al lijkt dat nu niet zo. We hebben ook veel mensen gesproken die wel hulp kregen, die met liefde voor hun partner zorgden en dat gewoon aankonden. Maar tegelijkertijd hebben we ook echt een grote groep gesproken die zei van ja, we zijn gewoon overbelast. We willen hulp, we weten niet waar we het moeten krijgen. Of we zijn er eindelijk, maar dan zijn we bij het verkeerde loket. Dan zit ik met die regeling, moet ik op die wachtlijst. Laat maar. En die groep, dat is natuurlijk waar het om gaat. Die niet terechtkomen, waar ze moeten terechtkomen. Of voor wie gewoon niet de geschikte hulp is. En wat wij zagen is, er is ook wel een cursusje hier, een cursusje daar. Er is een lotgenotengroep, maar het is ook pleisters plakken. En er mist een soort van structurele maatregelen die een grote groep kunnen helpen. En dat komt onder andere door dat doolhof van regelingen en ook die wachtlijsten die op dit moment, geloof ik, voor Amsterdam nu 11 maanden zijn. En ik wou daar heel veel mee beginnen met die wachtlijsten, want dat is gewoon een terugkerend onderwerp wat wij tegenkwamen. Jenneke van Pijpen, u zat de afgelopen 4 jaar in de raad, nu straks ook weer. Hoe kunnen we dat nou oplossen, die wachtlijsten? Ja, dat kan natuurlijk een heel simpel antwoord geven, geld. Maar dat is een beetje simpel, want in ieder geval binnen de gemeente is dat geld er op dit moment niet. Dus die oplossing heb ik niet op die manier.
En ik vind het wel belangrijk, en dat heb ik hier ook steeds gezegd, ook de vorige keer, dat we wel ook zorg toegankelijk houden voor iedereen. Hè? En dus dat we ook zorgen dat juist ook die bedrijfjes, die ook even heel typerend langskwam, dat die niet op een gegeven moment de markt gaan verkennen. En inderdaad allemaal mensen die veel geld hebben, dat die dan allemaal kunnen gaan regelen. En andere mensen, dat er dan eigenlijk geen mensen meer zijn om dat werk dan voor andere mensen te doen. Maar zegt u ook, want u begon met het geld, zegt u ook als we wel meer geld zouden hebben of misschien het geld anders zouden verdelen. Ja, dat was mijn... Dan zouden we wel die wachtlijsten kunnen... Mijn tweede punt is inderdaad het geld ook wel anders verdelen. En dan denk ik eigenlijk aan twee dingen. Ten eerste, ja, we hebben echt het Rijk nodig. Het is een beetje een dooddoener, maar ik kan vanuit de gemeente niet alles, want ook al die afkortingen die net langskwamen, die echt inderdaad bijna allemaal klopten. Dat zorgstelsel, dat zit zo in elkaar en dat is ook vanuit het Rijk zo georganiseerd dat je al met 4 wetten te maken hebt. Met vervolgens binnen al die wetten weer persoonsgebonden budgetten. Met weer vervolgens andere uitvoeringsorganisaties, waarvan de gemeente er één is, maar waarvan het zorgkantoor er is, waarvan zorginstellingen er zijn, waarvan een zorgverzekeraar er is. Dus ik wil maar zeggen, die complexiteit is zo groot. Het zou ontzettend helpen als we die schotten eens konden gaan doorbreken. Want dan kan je dat geld ook gaan gebruiken, niet voor die verpleegkundige die belt over... Niet, wij zeggen nooit luier, wij zeggen incontinentiemateriaal. Maar dat is even mijn jargon. Het zeggen van, u gebruikt te veel. Dat je niet die verpleegkundige daarop inzet, maar dat je verpleegkundige voor de zorg kan inzetten. En dat je inderdaad uitgaat van vertrouwen en een veel eenvoudiger systeem. Maar dat kan ik niet alleen in de gemeente. Dat hebben we wel ook, bijvoorbeeld in het coalitieakkoord hebben we ook gezegd, we willen eigenlijk wel dat de gemeente Amsterdam het voortouw gaat nemen om bijvoorbeeld te experimenteren met dat soort doorbreken van al die verschillende regelingen. Dus ik zal ook vanuit de raad ook de wethouder daaraan gaan houden. Om dat te gaan doen. Dus dat is één. En twee, wel op gemeentelijk niveau. En dat vond ik ook wel heel mooi. Dat is meer dat maatwerk wat je kan regelen. We hebben nu de buurteams. En ik hoop echt dat die ook een aantal van de problemen die nu hier vanavond ook klonken met al die verschillende loketjes... Het is de bedoeling dat het buurteam al die loketjes gaat vervangen, zodat je wel een eenvoudige toegang hebt ook tot allerlei vormen van in ieder geval de zorg die de gemeente biedt. En dat daar meer maatwerk geleverd kan worden, zodat je ook eigenlijk niet merkt of er wachtlijsten zijn, omdat van de ene heeft dit nodig en de ander heeft dat nodig. En dan kom je misschien toch iets beter uit. We hebben ook onderzoek gedaan, of we hebben ook een team in Amersfoort wat onderzoek heeft gedaan. En daar hebben ze bijvoorbeeld, het is natuurlijk een andere... plek, andere vraag, maar daar zijn de wachtlijsten bijvoorbeeld wel op nul. Dus wij zaten ook van, natuurlijk heb je geld nodig van het Rijk, maar misschien is het ook een kwestie van geld anders verdelen. En dat gaat dan natuurlijk van een andere... Als je niemand recht geeft, heb je ook geen wachtlijsten. Maar ik weet niet of dat in Amersfoort het geval is. Als je snapt wat ik bedoel. Je kan ook zeg maar de toegang zo ingewikkeld maken, dan heb je ook geen wachtlijsten. Maar ik ken Amersfoort niet, dus ik heb geen idee. Ik zal me er nog eens in verdiepen. En om dat op een goede manier te doen. Maar ik vind wel dat die toegankelijkheid moet gewaarborgd blijven. Ook op een manier dat we niet gaan zorgen dat je uiteindelijk alleen maar al die particuliere bureaus en de markt alleen maar de ruimte gaat geven. En dat vind ik heel belangrijk. Want dat is natuurlijk eigenlijk de rol van de gemeente om dat aan te bieden in plaats die particuliere bedrijven. Ik wil even naar die volgende... verdienen dus aan al die schotten. Hè? Ja, dus dat wat is wij wat ik net ook zei. Hoorden van mensen die we hebben gesproken, is dat zij heel erg iemand misten. Een soort, ik zal maar even zeggen, een soort van case manager die hun een beetje aan de hand neemt en vertelt wat de opties zijn. Dus dat ze ook niet door dat woud aan mogelijkheden, dat ze daar zelf doorheen moeten, maar dat er iemand hun, wat je ook hebt bij een uitvaart, iemand die je begeleidt, dit zijn de opties, hier kom je voor een aanmerking, dat eigenlijk mist. Carla Kabamba, is dat iets waar je iets mee zou kunnen straks in de raad? Daar kunnen we nu al wat mee. De situatie op dit moment is dat er ook een verstarring is. Je ziet dat sommige organisaties die al langer bestaan... meer autoriteit hebben gekregen... omdat kleinere organisaties bepaalde subsidies niet hebben gehad... of overgenomen zijn. Je ziet ook dat er al bekend is wat voor maatschappelijk werkers... of jongere werkers de weg wat beter weten. In contact zijn met bijvoorbeeld jongeren... die gedwongen mantelzorg
zorger zijn, maar adequaat gecompenseerd moeten worden voor hun werk en hun extra uren, zodat zij die begeleider kunnen zijn. Dus je kunt ook inderdaad anders geld verdelen en efficiënter omgaan met de professionals die er al zijn. Ik las in jullie programma dat jullie een eerlijke financiële waardering voor mantelzorgwerk willen. Hoe zou dat eruit gaan zien? Absoluut. Niet iedereen krijgt de titel en de rechten van een mantelzorger, terwijl ze dat zijn. Er zijn ontzettend veel regels. In het stuk zag je dat heel goed naar voren komen. Dat iemand wel een mantelzorger is, maar bijvoorbeeld niet een kanta krijgt. Of wel een mantelzorger is, maar geen weekje weg kan gaan na mantelzorger te zijn als 19, 20-jarige en een student. Omdat je jong en fris genoeg bent en je zoekt het wel uit tussen de momenten dat degene die je verzorgt een dutje doet. En dat zijn dingen die anders gewaardeerd moeten worden. Dus wij willen graag dat op zijn minst de stad Amsterdam menswaardiger gaat kijken naar mensen die... Maar hoe zou dat eruit kunnen zien? Dat zou dus betekenen dat deze situaties waarbij jongeren op papier en op basis van hun eigen ervaringen al aan hebben gegeven dat zij dit allemaal doen en dat zij ook tegen burn-outs aanhikken, dat wij die serieus nemen. En dat er gevolgen zijn als dat niet zo is. Dus dat zou betekenen dat de autoriteiten die dit mogen besluiten hier in Amsterdam, en natuurlijk is de gemeente daar een van, dat we daar radicaal mee omgaan. En ja, dat moeten we samen doen inderdaad. Ik moet heel veel, voordat ik naar u ga, heel veel afsluiten voor onze kijkers van AT5. Want voor hun duurt het programma maar 1 uur. En u kunt het hele programma terugkijken via ons YouTube-kanaal. Dat is de Bali TV. Of u kunt het terugkijken op de website van debali.nl. En dan kunnen wij verder praten. Ben ik heel erg benieuwd wat uw reactie is op het idee van bijeen. Om eigenlijk mantelzorgers eerlijker te waarderen, eerlijker te compenseren voor wat zij doen. Nou ja, ik denk dat het een hele ingewikkelde vraag is. Want volgens mij is het niet in geld uit te drukken wat je dan geeft. Ik denk het punt, hè, wat wordt gezegd, je moet het erkennen en dan de hulp bieden. En wat je zei net over... Sorry, ik zeg wel gewoon... Jullie zeggen allemaal jij. Nee, dat hadden we afgesproken, toch? Ja, je zei u tegen mij en dat voelt me heel oud. Maar wat je net zei van dat uit het onderzoek bleek dat heel veel mensen zeiden van ja, ik zou eigenlijk een soort gids willen in dit oerwoud. Dat is natuurlijk eigenlijk ook gewoon een soort pleister. Want je wil natuurlijk gewoon dat er geen oerwoud is. En ik ben het wel eens met Jenneke ook. Van kijk, die buurteams, die zijn net een jaar begonnen. En nou, het is denk ik volgens mij een beetje zoals een huwelijk. Dan moet je elkaar ook leren kennen. Ik ben eigenlijk niet getrouwd, dus ik heb geen idee. Maar hè? Het heeft een opstartfase nodig. Precies, het vinden en verbinden van elkaar. En ik denk dat daar wel de sleutel ligt. Zeker als je kijkt van nou, er is een oerwoud, er zijn heel veel regelingen en mensen kunnen ze niet vinden. Nou, volgens mij moet je ook niet zorgen dat die mensen ze moeten gaan zoeken. Moeten wij juist zorgen dat we naast mensen gaan staan. En dus die buurteams als een soort eerste loket waar je dan met die vraag komt. En dan is het aan die mensen om het uit te gaan zoeken hoe dat oerwoud werkt. Maar dat is natuurlijk niet de taak van de mantelzorg, want die heeft al genoeg aan zijn of haar hoofd. En daarnaast natuurlijk degene die de zorg nodig heeft, want dat kwam natuurlijk ook wel binnen. Als jij zelf de zorg nodig hebt, ja, dat zit ook een soort schuldgevoel en een, ja, dat brengt over. We hebben ook met buurteams gesproken, of met mensen die daar werkten, en die zaten daar allemaal met hele goede intenties en die zeiden ook van, hey, we zitten hier pas een jaar, dus weet je, je hebt niet natuurlijk meteen alles klaar, maar tegelijkertijd zeiden ze wel dat ze het ook echt heel lastig hadden, omdat ze, ja, het is weer een beetje het standaard verhaal, enorm onder tijdsdruk zaten, aan het werk waren, personeelstekort, ze vonden dat ze te weinig kennis hadden en ook niet mensen goed konden doorverwijzen. Dus juist wat je wil, dat laagdrempelige en iemand die zegt van, hey, ik zorg voor mijn moeder, waar kan ik heen? Dat je meteen kan zeggen, oh, je kan daarheen. Ze zeiden, er komen ook gewoon mensen die gewoon geld nodig hebben. En dat is een probleem. Dus helemaal niet per se naar een bepaalde groep of die een hulpmiddel, maar die hebben gewoon geld nodig. Waarom kan dat niet? Ja, dat is gewoon een heel groot probleem. Ik bedoel, ja, we hebben het gezien, toch? Er zijn heel veel mensen met een bestaanszekerheidsprobleem. Ja, we hebben gewoon niet genoeg salaris voor normale lonen waar je gewoon van kunt leven. We hebben een woningcrisis, we hebben een energiearmoedecrisis. Het zit in alles natuurlijk. En dat is natuurlijk wel met die armoede ook. Dus die vragen over geld komen ook bij de buurteams. Nou hebben we natuurlijk niet een zak met geld liggen, maar we hebben daar ook weer heel veel regelingen op.
waar we natuurlijk ook gewoon naar moeten gaan kijken van hoe kun je er nou voor zorgen dat dat gewoon, nou ja, 1 of 2 regelingen zijn, waarbij die buurteams, en ik bedoel, ik ben heel erg benieuwd of jullie dit onderzoek ook op papier hebben staan, want dat neem ik graag met mij mee en volgens mij mijn collega's ook, want dat is natuurlijk de waardevolle informatie waar we, hè, er worden allemaal dingen bedacht op de Stopra, maar je moet natuurlijk uiteindelijk wel gaan kijken van ja, werkt dit ook en wat heb je nodig om het te laten werken? En noemde jij al de jongeren. We zijn veel jongeren tegengekomen die volgens mij moeilijk bereikt worden. Waarvoor wel allerlei projecten zijn. Bijvoorbeeld lotgenoten groepen of buddyprojecten. Die volgens mij heel goed zijn. Maar ook projecten waar veel geld in zit. Die dan kwamen wij tegen een project in Noord waar dan 0 aanmeldingen voor zijn. Waarvan we denken, ja shit, dan mis je toch die doelgroep. En we vroegen ons heel erg ook af van hoe... Ja, hebben jullie de jongeren in het vizier? Of hoe zouden jullie beter met ze in contact kunnen komen? Want daar valt denk ik nog wel wat te halen. Jenneke? Ja, zeker. Ja, hier schrik ik dan wel van. Ook inderdaad, zo'n project. Wat voor ons heel belangrijk is en wat ook in het coalitieakkoord staat en waar we al langer mee bezig zijn, is echt ervaringsdeskundigheid inzetten. Dus niet zelf bedenken, niet ambtenaren, niet raadsleden, maar mensen met ervaring en die vooral ook betrekken bij de dingen die je organiseert, het beleid wat je maakt, om op die manier ook te zorgen dat je de dingen doet die mensen nodig hebben. Want ja, weet je, projecten bedenken waar 0 mensen op komen lijkt mij niet het beste. Dan heb ik wel 1 probleem, want ja, mantelzorgers zijn al overbelast. Dus om hen ook nog te belasten als ervaringsdeskundigen, om ze te vragen met allerlei projecten mee te denken en met beleid mee te denken. En dat vind ik nog wel een dilemma. Ja, wat ik eigenlijk ook wel in de zaal neer zou willen leggen. Van hoe zouden we dat dan toch kunnen doen? Dat we mensen wel een ervaringskennis in ieder geval, zijn ze misschien niet meteen ervaringsdeskundigen, maar een ervaringskennis ook te kunnen delen. Zodat we daar ook ons voordeel mee kunnen doen. En soms, ja, ik ben zelf ook mantelzorg geweest, soms houdt het ook op. Ik bedoel, mijn moeder is overleden, dus ja, op een gegeven moment is het ook afgelopen. En dan kan je natuurlijk wel ook vanuit die ervaringskennis misschien wel weer ook verder gaan. Maar dat vind ik wel heel erg belangrijk. Want ik wil ook wel benadrukken, kijk, bij heel veel problemen die we ook als raadsleden, als politiek aanpakken, dan wil je het probleem weghalen. Maar we gaan niet mantelzorg weghalen, integendeel zelfs. Dat zal er blijven en dat doen we met liefde. En sterker nog, het zal meer gaan worden. Want ik denk ook, het is ook volstrekt terecht wat er net werd gezegd. Vergrijzing, minder personeel in de zorg, het zal alleen maar meer gaan worden. Dus juist die waardering en ondersteuning is zo ontzettend belangrijk. En dat we, ik zeg altijd, ik heb het ook de eerste aflevering gezegd toen ik hier zat, mantelzorgers zijn de allergrootste groep zorgverleners van Nederland. En dat moet gewoon veel meer in het hoofd ook zitten bij iedereen. Bij mantelzorg zelf en ook bij politici en beleidsmakers. Ik denk dat je een mooi bruggetje maakte naar de zaal. Want ik heb nog heel veel vragen, maar ik wil eerst even kijken of er misschien vragen of opmerkingen uit de zaal zijn. Of we iets hebben gemist, ook uit mijn eigen team. Iets wat jullie nog heel belangrijk vinden. Ik loop wel zelf even naar de mensen toe. En dan, als er nog tijd over is, dan maak ik mijn eigen lijstje af. Maar ik wil eerst even de mensen hier de kans geven. Is er iemand die een vraag heeft voor de raadsleden? Of zelf een opmerking heeft of iets wil delen? Of iets hierover kwijt wil? Oh, dat is goed. Hoi, ik ben Eliane. Ik heb wel 1 vraag. Is er ook een intentie om de nood voor mantelzorg minder te maken? Want het gaat in ieder geval de hele voorstelling en ook nu het gesprek over hoe kunnen we mantelzorgers helpen beter te zorgen. Maar is er ook een intentie om te zorgen dat die zorg minder nodig is? Of is dat gewoon gepasseerd station? Ja. Carla Kabamba? Ja, die intentie is er zeker. Want de voorbeelden die langs zijn gekomen zijn in het spel tenminste, zijn allemaal voorbeelden van mensen die noodgedwongen in die situatie zitten. Sommige mensen kiezen er ook voor. Dat is een ander verhaal. Maar het feit dat die zorg zo moeilijk naar een gezin toekomt, het waardoor iemand noodgedwongen mantelzorger is, ja, dat kan aangepakt worden door zorgprofessionals beter te compenseren. Maar ook de zorgopleidingen beter naar de man te brengen. En ook een koppeling te maken tussen bijvoorbeeld schoolverlaters en de zorg. Om te laten zien dat aan de schoolverlater bijvoorbeeld dat ze wel een waarde hebben. Want mensen verlaten vaak genoeg niet school omdat ze het niet kunnen. Maar omdat er iets anders aan de hand is. Bijvoorbeeld
bijvoorbeeld dat je een mantelzorger bent. Dus die intentie is er zeker. De manier waarop, dat verschilt denk ik per partij. Voor Bijeen is dat gewoon de aanpak van de uitbuiting van mensen door bijvoorbeeld al deze bedrijven die hoge bedragen vragen om te kapitaliseren op de weerwar van regels en dat soort dingen. En dat moet eigenlijk niet meer. Maar hoe, dat is het werk van vele mensen. Ja. Kort nog even, Sandra. Doe nou, misschien als toevoeging. Ik denk dat het heel belangrijk is ook om preventie in te zetten. We zien nu vaak dat we pas iets gaan doen als iemand al ziek is. Terwijl we eigenlijk zeggen, nee, zoek het zelf maar uit. Als we in het voorstadium zitten. Dus uiteindelijk komen we ergens waarin mensen al heel erg ziek zijn. Veel meer zorg nodig hebben. Terwijl als we veel meer gaan inzeken op die preventie. En ik denk dat ons collegeakkoord daar ook echt wel mooie ingangen voor biedt. En dat is natuurlijk ook iets wat we met elkaar moeten doen. Daar hebben we natuurlijk ook de zorgverzekeringen voor nodig. Daar hebben we ook het Rijk voor nodig. Het bedrijfsleven. Ik bedoel, uiteindelijk maken we met z'n allen de stad. Ik denk dat het ook belangrijk is dat we ook gaan kijken van nou, je komt niet alleen maar halen in die stad, maar je moet ook gewoon iets teruggeven. En daar moeten we, als je dat kan doen met een grote portemonnee, zeker doen. Wat denk ik ook dat wij daar als raad heel erg op gaan letten. Wat denk ik ook interessant, wat uit ons onderzoek volgde, was we hadden ook een grote ging over jongeren. En hebben ook met zorgcoördinatoren gesproken, met andere instanties. Die zeiden van op scholen mist gewoon een kennisdeling. Dus wij weten gewoon niet als er leerlingen binnenkomen wat de geschiedenis is. Dat ligt ook aan de privacy. Maar wij zouden er heel erg iets aan hebben als bijvoorbeeld jeugdzorg alleen maar zegt die loopt bij jeugdzorg. Want dan kunnen wij er heel erg naar vragen. En nu hebben we wel mentorgesprek, maar als iemand het zelf niet vertelt, dan valt diegene buiten de boot en dan weten we niet wat er aan de hand is. Dus dat is nog iets wat ik zou willen meegeven. Wilde jij iets vragen? Oh, nee. Oh, ik dacht dat je zo deed. Reageren. Oh, dat mag ook, ja. Nee, inderdaad, want je zei het net al met schoolverlaters. En dat is wel een mooi, dat bruggetje naar preventie. Want je wilt eigenlijk dat je al veel verder daarvoor al die jonge mantelzorgers bijvoorbeeld kan ondersteunen. Dus niet dat het tot schoolverlaten toekomt, maar dat je al gelijk ziet wanneer de onderwijsprestaties eronder lijden, dat ze blijven zitten, dat ze meer verzuimen. Dat eigenlijk de kenmerken zijn die je dan kan waarnemen. En dat je dan denkt, misschien als docent, mentor of vertrouwenspersoon in de school, van ik ga het gesprek met de leerlingen aan. Dat is al een vorm van preventie. Zonder dat er gelijk professionele hulp bij komt kijken. Dus ik ben ook wel benieuwd van wat er dan in het collegeakkoord staat. Gericht op preventie, hoe de gemeente daaraan gaat werken. Misschien ook even goed om te zeggen wie jij bent. Oh ja. Ik ben Michael, ik ben coördinator van de Strategische Alliantie Jongmanszorg. Nou, dan gaan we sowieso kaartjes uitwisselen, toch? Ja, dat dacht ik al. Wil iemand reageren op? Ja, nou, over het coalitieakkoord. Daar staat gewoon algemeen in dat we ook echt ons gaan richten op preventie. Dat doen we aan de hand van de nota gezondheidsbeleid. Die is vorig jaar al aangenomen, ook in de raad. Waarin een heel aantal thema's zijn die belangrijk zijn. Mantelzorgondersteuning is er daar één van, maar er zijn er meer. Om te zorgen dat je inderdaad eigenlijk de stress die ook het allerlei gezondheidsdingen met zich meebrengt ook kan verminderen. Maar dat gaat ook over risico op verslaving, over GGZ. Dat gaat over ouder worden, over jonge kinderen. Dus heel breed. En wat ik heel belangrijk vind, het gaat daar ook over omstandigheden. Dus het gaat inderdaad ook over bestaanszekerheid. En het gaat ook over of je bijvoorbeeld in een groene omgeving woont, omdat het ook evident goed is voor je gezondheid. Dus zo gaan we die preventie aanpakken. En mantelzorg hoort daar wat mij betreft, of ondersteuning. Maar dus ook die vroegtijdige signalering hoort daarbij. Ik vond dat overigens was voor mij, ik kom echt meer uit de zorgwereld en wat minder uit het onderwijs. Dus ik wil jullie ook bedanken voor die informatie die ook ten aanzien ook van jonge mantelzorgers en ook het onderwijs is gegeven. En daar zitten voor mij zeker aanknopingspunten aan om wat mee te gaan doen. Ook in de raad. Want ik dacht net toen ik dat verhaal ook hoorde over die school, en ik las er ook nog wat artikelen over. Ik denk, in de zorg, zeker in de langdurige zorg, ben je gewend dat je eigenlijk even gewoon een goed gesprek gaat hebben met iemand die daar komt wonen, in dit geval. Maar het hoeft niet per se wonen te zijn. Om te kijken wat is er aan de hand. En blijkbaar in het onderwijs is dat gesprek dus niet vanzelfsprekend. Dus dan denk ik, als we dat gesprek, want alles begint altijd met een gesprek, denk ik, ook in zorg en ondersteuning. Als we dat gesprek beter op gang kunnen brengen, dat zou al kunnen helpen. Hi, ik ben Annelies.
Hebben jullie ook contact met Mantelzorg NL en met Werk en Mantelzorg, die stichting allemaal? Want die hebben best wel heel wat programma's. Hè? Ze hebben mantelzorgcoaches, ze hebben best wel heel wat programma's om een omgeving mantelzorgvriendelijk te maken. Sowieso voor werk, maar volgens mij moet dat op scholen ook kunnen. Ja, ik ken ze en ik heb ook contact met ze. En ook Markant is natuurlijk ook hier in Amsterdam ook een belangrijke partner daarin, die ook een aantal dingen doet. En het lijkt me goed om ook te kijken of we inderdaad ook samen met hen ook hier in de gemeente wellicht ook weer verbeteringen kunnen realiseren. Bijvoorbeeld voor die groep jongeren op scholen. Dus dat wil ik in ieder geval heel graag meenemen. En ook samen met jullie en met die organisaties kijken wat we daaraan kunnen doen. Er zijn hier nog 3 korte vragen. Die doen we nog. En daarna denk ik dat we naar de 3e ronde aan de bar gaan. Begin ik hier vooraan. Mijn naam is Desi. Ik ben zelf mantelzorg van een jong kind. Het is al even wel een beetje tussen neus en lippen door ter sprake gekomen. Maar waar ik eigenlijk wel benieuwd naar ben is als het gaat om financiën. Er wordt ook in het nieuwe coalitieakkoord gezegd dat er bezuinigd moet worden op de WMO onder andere. Er is weinig geld voor regelingen, voor ontlasting van mantelzorgers. Maar tegelijkertijd zijn mantelzorgers volgens mij niet alleen zorgverleners, maar ook toekomstige zorgvragers. Volgens mij is een PGB-hulp bij huishouden aanzienlijk goedkoper dan wanneer een mantelzorg overbelast thuis komt te zitten en niet meer voor zijn kind kan zorgen. Dus ik ben benieuwd, er is geen geld, maar is investeren aan de voorkant niet veel goedkoper dan de situatie laten escaleren? Sandra Doevedans, PvdA, reactie? Ja, dat is ook zo. Dus we hebben zeker met hoe de financiën ervoor liggen ook echt gekeken van waar kun je nou een beetje ombuigen. Dus dat je er toch efficiënter mee omgaat, hoe vervelend het woord ook is. En ook kijken van waar ga je investeren. Dus we investeren veel meer in jeugd en we investeren ook veel meer in het sociaal domein. Maar ja, dat betekent wel dat als je een koophuis hebt, gaat je OZB omhoog. En dat we ook op sommige plekken wel weer parkeer geld moeten gaan vragen. Janneke? Ja, mag ik nog iets zeggen? Want je zegt terecht, er zit ook een bezuiniging op de WMO in. En dat was ook voor mij behoorlijk slikken, zal ik je verzekeren. En die moeten we nog gaan invullen. Die is ook nog niet ingevuld. Hè. Dus dat moet ook de komende periode gaan gebeuren. Dus dat is pas vanaf 2024. En wat ik hoop, verwacht en wil, is dat we juist ook met behulp van die buurteams en veel meer dat maatwerk kunnen gaan geven. Dus dat je niet meer dat hele oerwoud doorhoeft, waarin al die verschillende ook weer heel veel geld in verdwijnt. Dat we op die manier dat ook kunnen gaan invullen. En dat zal in ieder geval mijn keiharde inzet zijn. Carla? Om nog in hierop aan te sluiten, ook het preventieve werk waar je het net over had, preventie. Het serieus nemen van hele vroege klachten. We hebben natuurlijk de artikelen gelezen dat vrouwen sowieso minder snel serieus genomen worden dan mannen als het gaat om vroege klachten met betrekking tot burn-out. Als daar dan nog een etnische achtergrond overheen zit, dan wordt het nog lastiger. Dus dat is ook iets wat we aan willen vechten. Want als je preventief te werk gaat, betekent dat dus ook dat die hulp er echt vroeg moet zijn, zodat je niet overleeft, maar leeft met je situatie. Dat koppelt dan weer eigenlijk aan wat er eerder is gezegd. Die kwaliteit van zorg is niet alleen maar achteraf, maar ook ervoor. Want inderdaad, als dat niet adequaat gebeurt bij die jongeren die niet bereikt wordt omdat ze gewoon niet komen, omdat ze eigenlijk opgeroepen zijn op een manier dat niet werkt voor hun situatie. Bijvoorbeeld als je 16-jarige wilt laten opdagen ergens en je doet het, zet het alleen maar op Facebook, dan komen alleen hun ouders. Terwijl zet je het op TikTok, dan komen die ouders weer niet. En dan heb je je groep te pakken. Dus er zijn ook manieren om de mensen te bereiken door ze serieus te nemen. Soms zijn mensen al zelf georganiseerd en moeten ze gewoon een luisterend oor hebben. Daarom vind ik het ook mooi dat u het had over deze organisaties. In dit geval zijn wij raadsleden die dan die toenadering hebben gezocht. Maar in Nederland in het algemeen moet die kloof kleiner zijn. Dus absoluut. Had hier nog een vraag? Nou, meer een aanvulling. Ik werk bij Mantelzorg NL. Dus ik dacht, ik noem nog even de webpagina mantelzorg.nl/onderwijs, waar alle pakketten, basisschool, middelbaar, mbo, hbo, universiteit, allemaal aparte materialen. Ook TikTok trouwens, materialen. Opstaan. En wat ik daarbij nog belangrijk vind om op te merken is dat echt het uitgangspunt denk ik moet zijn dat de bewuste docent op al deze genoemde scholen de bewuste student maakt of leerling. Want die leerlingen zelf, voor hun is het zo normaal, zeker als je ermee opgroeit vanaf dat je jong bent,
dat dit is wat het is. Dat niets in hen denkt, nou, ik ben geen held, dat komt ook helemaal niet goed aan. En niets in hen denkt, ik heb hulp nodig, het is wat het is. En die docenten, als die niet dit als specifiek onderwerp weten, kennen, dat dat dus een oorzaak is van uitval, burn-out, weet ik het wat, dan schaar je het daar dus ook nooit onder. En dat doen die kinderen en jongeren zelf al helemaal niet. Dus inderdaad, preventie zou ik zeker kijken of de docenten of de intern begeleiders, de decanen, of die daar een bijdrage in kunnen leveren. Want wij merken dat als wij docenten willen aansturen, dat ze eigenlijk ook weer niet zo enthousiast zijn, omdat het voor hun weer zo'n onderwerpje is in een veelheid van dingen die ze moeten doen. Terwijl voor deze groep ligt, denk ik, daar het gezien worden begint daar. Dat iemand een keer zegt van wat goed dat je er bent alleen al. Ook de docent aanspreken op hun professionaliteit en hun wil om ook natuurlijk hun leerlingen en studenten beter te maken. Dus als vanuit dat perspectief zou natuurlijk heel veel aanknopingspunten zitten. Goede aanvulling. Maar Carla nog en dan de laatste vraag hier achterin. Het is opgevallen en dat komt door werkdruk onder andere. Maar het is ook opgevallen hier in Amsterdam dat leraren lang niet altijd gebruik maken van het budget dat ze krijgen voor onderwijs. En dat onderwijs, dat extra onderwijs gaat ook hierover. Dus dan hoeven ze dat niet te betalen uit eigen zak. Maar hoe ontzorgen we hen dan weer, zodat zij dan weer dat kunnen gebruiken. En wat daarbij komt kijken is dat deze vertrouwenspersoon of deze pedagogische hulpverleners op scholen lang niet altijd aan de kwaliteit voldoen die die kinderen nodig hebben. Dus dat is ook iets waar het vorige college trouwens al mee bezig is geweest. Is een bepaalde lijn trekken voor scholen in Amsterdam, dat de kinderen in ieder geval in een warm bad terechtkomen. Zodat die signalen niet meteen bijvoorbeeld zorgen voor jeugdzorgproblemen, dat je uit huis wordt gehaald, maar dat je wel met eigenlijk specialisten te maken hebt. Gewoon mensen die een passie hebben voor hun werk en goed weten waar ze mee bezig zijn, zodat die kinderen heel vroeg geholpen kunnen worden. En hetzelfde geldt voor grotere bedrijven die zeggen dat ze hulp hebben, maar eigenlijk niet. Ook daar moet de deskundigheid op peil, zodat je bij je werknemer meteen kan zien dat die bijvoorbeeld even een weekje vrij moet hebben en niet overwerkt moet worden met een thuissituatie. Hi, Damian van het Dela Innovatie Lab. Ik denk met mijn collega's, ik denk dat we hier allemaal met een beetje gekromde tenen zaten toen het ging over het stuk commercie. Want we zijn een coöperatie, maar we investeren ook het geld van onze polishouders. Dus ergens. Wat doen jullie? We doen op dit Dela van de uitvaartverzekeringen en de uitvaarten. Wij doen niks met uitvaarten. We zijn juist hier om te kijken in het mantelzorgdomein wat we misschien zouden kunnen bijdragen. Maar er zit een commercieel aspect aan. Want we investeren geld van onze polishouders. Dus we hebben net gehoord hoe het niet te doen vanuit een commercieel perspectief. Maar mijn vraag is dus, waar is er wel een rol voor de commercie? Jenneke? Ja. De korte reactie. Nou ja, kijk, wat belangrijk is, zorg is een publieke taak. He, en dan waarvan we eigenlijk zeggen ook in Nederland, en het is in ieder geval mijn zeer linkse visie, dat ik ook vind dat we dat ook met elkaar moeten doen, in solidariteit moeten betalen. En dat je daarvoor moet betalen op basis van je inkomen en vervolgens moet krijgen op basis van je behoeften en je noodzaak. Dat is voor mij wat zorg moet zijn. En dan kan je twee dingen zeggen. Eén is, zouden dan bijvoorbeeld ook je veel meer ook aan die betaalkant, zeg maar, die inkomstenkant, ook veel meer kunnen vragen, ook van bedrijven bijvoorbeeld, om ook aan bij te dragen, zodat je daar meer een gezamenlijk iets van maakt. Hè? De publiek-private samenwerking noemen we dat. Daar hebben we ook wel een aantal aanknopingspunten voor gezet in het coalitieakkoord. Dus je ziet wel een rol voor hen. Nou ja, dus dan kun je op die manier juist ook kijken met inderdaad ook, want er zitten ook bedrijven om de zorg heen. Ik bedoel, farmacie is natuurlijk ook een groot voorbeeld van, hè, of de farmaceutische industrie. En zo zijn er natuurlijk meer ook vastgoed in de ouderenzorg. Oh, vergis je niet. Ja, nee, ja. Ja, wij weten het. Ja, nee, ik bedoel, er zit heel veel commercie in de zorg. En waar het om gaat is dat je dan zorgt dat je dat goed met elkaar regelt. Dat je inderdaad wel die solidariteit recht overeind houdt. En dat we geen tweedeling in de samenleving krijgen. En daar zal ik me altijd, ik ben een linkse rakker, dus daar zal ik me altijd voor in blijven zetten om dat ook te doen. Dus zo kijk ik er een beetje naar. Dus vooral het ook samen doen. Ik vind dat ook heel erg belangrijk. Dus niet de graantjes uit de markt pikken. Nou, misschien moeten jullie hierna nog even samen in gesprek om te kijken of er wat
spreken valt. Ik zag nog daar helemaal achterin. Ik zie jou. Ja, ik zag jouw hand. Als het, dus dan is het dat echt de laatste vraag. Dus Hi, goedenavond. Ik ben Tessa en ik werk bij Markant, het Centrum voor Mantelzorg in Amsterdam. En ik wil nog even aanvullen op dat hele onderwijsgedeelte. Wij hebben al twee jaar lang een scholenproject. Dat scholenproject loopt ook al 2 jaar niet. Mede natuurlijk door corona, maar er is voldoende ruimte voor middelbare scholen geweest de afgelopen 2 jaar om aandacht te schenken aan mantelzorg. Zo is afgelopen week ook weer een mailing uitgegaan naar alle middelbare scholen in Amsterdam. En er wordt geen reactie op gegeven. Want er is ontzettend veel voor scholen. Maar we merken dat daar nog niet echt een prioriteit ligt voor onderwijs. Om daar aandacht aan te schenken. Dus in het kader van het preventief werken denk ik wel dat het belangrijk is om scholen ook onder de aandacht te brengen. Dat dit een ding is. Dat dit een thema is. Dat dit een rol kan spelen in het leven van een opgroeiend kind of jongeren. Dus ja, dan een soort van. Ja, ik vind het lastig om te horen dat er dan een soort van half kader wordt gegeven van wat er belangrijk is in het onderwijs. Want er is zoveel verslavingsproblematiek, seksualiteit, noem het maar op. Er is ontzettend veel. En jonge mantelzorg wordt nog steeds al 2 jaar lang achteraan geschoven. Ja. Mag ik daar? Ja, ik denk dat het heel goed is wat je aangeeft. Ik heb zelf ook in Amsterdam op veel praktijkscholen lessen gegeven vanuit andere organisaties. Dan moet je dan is het gratis voor scholen en dan moet je aankloppen en bijna smeken om het te mogen doen. Maar ik denk dat het wel belangrijk is dat we ook met elkaar dat gaan doen. Dus als wij als raad zo naar dat onderwijs gaan, dan gaat hij ook een beetje boos kijken, denk ik. Dus ik denk dat het belangrijk is, dit zijn hele goede signalen. En vooral, dit is denk ik weer hetzelfde als voor gewone mensen, dat wij vaak het hele oerwoud verstrikt raken met wat er allemaal is. Want scholen worden natuurlijk ook bestookt met allerlei cursussen en trainingen die ze dan weer kunnen gaan doen. Dus ik denk dat het vooral ook zit hem in dat verbinden en versterken. En als ik dan nog heel kort mijn visie of mijn droom mag geven, zou ik het heel mooi vinden, is dat juist alles wat we hebben kunnen verbinden aan elkaar. Want we hebben het nu over onderwijs en we hebben het over de gemeente en de regelingen. En volgens mij gaan we met Dela ook nog iets met een innovatielab doen en gaan we het ook fixen. Maar er zijn ook nog gewoon problemen met zelforganisaties die soms, want daar komen mensen met hun vraag. En daar voelen ze wel vertrouwen om te vertellen. En ook die zou je moeten verbinden en versterken met elkaar. En dan kun je met minder middelen die we hebben toch ook veel meer gaan kijken van hoe zorg je ervoor dat we ook met elkaar een solidaire stad maken. En ik denk dat we elkaar daar echt bij nodig hebben. Ik wil het gesprek hier afronden. Ik heb nog wel één laatste vraag voor jullie. En het gesprek stopt niet hier, want we hebben zo nog de derde ronde aan de bar. Daar kunnen we nog verder over praten, kaartjes uitwisselen. Maar jullie gaan zo ook terug naar de raad. Dus ik ben heel benieuwd waar jullie de nieuwe wethouder op gaan controleren. Of wat jullie haar gaan meegeven op dit onderwerp. Even in één zin begin ik bij jou, Sandra. Beetje in één zin. Anderhalve zin mag ook. Maar we hebben naar de voorstelling gezien. We hebben hier een gesprek gehad. Wat is nou één ding wat je bijblijft en zegt, oké, dit neem ik echt mee. In de komende 4 jaar ga ik hier, als we het over mantelzorg hebben, dan wil ik hier echt op zitten. Nou ja, ik denk het verbinden en versterken van wat er al is en kijken wat er nodig is. En vooral in contact blijven staan met de mensen die het weten. Zodat we ook gevoed en geschud de wethouder aan haar jasje kunnen trekken. Dankjewel. Carla? Ik doe mijn best. effectief de kwetsbaren zelf benaderen door zelf de verantwoordelijkheid te nemen als raadsleden om onder andere jongeren, maar ook andere mantelzorgers preventief te bereiken via alles wat wij kunnen doen middels het raadswerk. Dank je. Grote, grote woorden. We houden je in de gaten. En Jenneke? De wethouder is nieuw in de zorg. Ik vroeg haar vorige week in de raad van wat is haar persoonlijke ervaring of deskundigheid die ze meebracht. En ze vertelde haar eigen persoonlijke verhaal. En ook hoe ze dan gewoon ook met ziekte te maken heeft gehad. Het ging niet over mantelzorg. Maar dat betekent ook dat zij zal ook gevoed moeten worden met verhalen. En met ervaringen. En de wereld ook voorbij haar eigen ervaring ook moeten leren kennen. En wat ik haar zal meegeven is, mantelzorgers zijn de grootste groep zorgers van Nederland. En daar zullen we aandacht voor moeten hebben. Dat hebben we al in het beleid. En dat zal nog duidelijker, nog beter, nog meer maatwerk moeten. Dat zal ik haar meegeven.
Nou, de verhalen zitten hier ook in de zaal. Dus ik hoop dat de wethouder de volgende keer er zelf hier zit. Zodat we haar erover kunnen bevragen. Ik wil jullie hartelijk bedanken voor jullie deelname. Ook het publiek. Ook de kijkers thuis. Wij ronden hier af. Maar als jullie op de hoogte willen blijven van ons onderzoek of onze komende onderzoeken, neem dan een kijkje op onze website. Dat is op debali.nl/livejournalism. En jullie kunnen ook zometeen even naar ons toekomen om daar verder over te praten. Voor iedereen hier een fijne avond. En ook voor de kijkers thuis een fijne avond. En tot de volgende keer.